Hier is een hamer. Moet ik dit even vastzetten? Ja, en hier in de catacombe van het Schunk Glaspaleis wordt nog hard gewerkt door de kunstenaars. En een van die kunstenaars is Tanja Ritterbecks, waarvan we hier de ruimte zien. Tanja, wat gaat het worden? Nou, we zien een soort... Ik werk heel vaak om rituelen heen. Dus we zien eigenlijk een installatie gemaakt uit tapijten. Daaromheen mijn schilderijen en daar in het midden een video. De video gaat over de social media, de likes en dislikes. En waarom we eigenlijk dingen delen die heel intiem zijn. Dus ja, het opzoeken van grenzen. Ik denk dat het wel ongeveer goed is. Het werk van 12 genomineerden is hier te zien. Dit is het werk van Joep Vossenbelt. En we gaan eens aan de jury vragen. Waarom is dit genomineerd? Nou, het is een heel veelzijdig werk wat uit een veelheid aan verhalen bestaat. En ja, je wordt ontzettend meegezogen eigenlijk in die diversiteit aan verhalen. Nou, hier zien we een heel mooi zelfgeknutseld machinegeweer, zou ik maar zeggen. Het zijn allemaal herinneringen, kleine objecten die door het verhaal, door de herinnering, ja, een belangrijke betekenis krijgen. Dit zijn 2 archieffoto's van Duitse Gestapo-agenten die opgesloten zijn na de oorlog op diezelfde plek waar die meiden ukulele staan te spelen. En ik heb met kinderen daar tekeningen overheen gemaakt. Dit is Joep Hinsen. Ik zal het even wat harder zetten, dan is het beter hoorbaar. Elke klok heeft zijn eigen drumgeluid. En daarbij weet je ook nog eens hoe laat het is. Enerzijds ben ik ooit matroos geweest bijvoorbeeld. Daarna ga je naar de kunstacademie, word je kunstenaar. Sinds een jaar ben ik opeens een vader. Of je rol verandert steeds, zeg maar. En vandaar die 9 vernauwingen. En in deze zandloper die is helemaal gevuld met steenkoolpoeder. Komt van Oranje Nassau 4. Streekgebonden kunstproduct ook nog. Ja, zo zou je kunnen zeggen. Ik ben zelf geboren in Heerlen. Dus het is niet heel gek dat dan zoiets als dit ontstaat, denk ik, of zo. Mosasaurus zie ik erbij. Ja, de Mosasaurus. En Mijnwerker. een mijnwerker en de Volvo-fabriek. Hè? Ja. Dat waren reclames met die vliegtuigen. En die man die Skalend zie je, dat vond ik ook wel mooi. En dit is bijvoorbeeld Gerard Delreyse. Dat is een van de eerste kunsttheoretici geschilderd door Rembrandt. Maar die woonde heel lang in Maastricht. Hè? Nog een ding uit de regio hier. Maar ook bijvoorbeeld de reclame van Schunk uit de jaren 70. Nou, dat is toch fantastisch. Ja. En als je die allemaal bij elkaar brengt, dan krijg je dus eigenlijk een soort van idee van deze regio. Nou, dat is toch hartstikke mooi. Vooral als Limburgse kunstenaar natuurlijk. Bijvoorbeeld, ja. En daarvoor hangt dit ook hier. Maar we moeten toch echt constateren, er is heel veel talent in deze regio. Dat is ook echt gegroeid. En het is ook mooi dat je zo'n diversiteit ziet aan de verschillende werken. Kunstenaars zijn afzonderlijk ook met verschillende media, met verschillende disciplines bezig. En die ruimte die kunstenaars nemen, hebben we hier ook wel in willen laten zien in deze tentoonstelling. Oh my god, kijk, een hele mooie